Hallo iedereen, ik ben hier bij de Kjoakj en we merken van de rijdt de video merken voor Sindach Zermorjes. En zo, je worden zijn hier, dat parking lot is hier ganz ladig en ik bouw me al zeggen voor de tiet, wo dat waar daar vol voor die wat zijn, ik hier aankom worden en je zijn mes allemaal zo tiedig en dan waar we daar voor die hier zijn, maar nu is het niet over dat ze staat. En zo, ik wil hier naar gaan en dan merken we een video. Het kan zijn dat als alle touwen gesloten, we hebben dat touwen gesloten zodat de bus bij vrijdag komt eraan. Het kan zijn dat als je ladig. En zo zit de Kjoakj dan der werk. Je bent niet dan hier even dag zijn ik hier de weg en pastor ik ook. En dit is stel, zo ladig. Mary als je niet. En Kim en Rebecca, die zijn nu daar, maar het is China wat de fern zetten dat. Dan ons welkom en het is bestaan stel. En dan gaan we hier naar. Dus dit zit dan hier in de gym. Je kan hier in dat schalt zijn en het is een ladig is. En dit is de stoel waar ik ben predigen. Dat zit vielleicht zo, ik reden op een volle stoel, maar dat is hier ganz ladig. En dit is wat ik zei, wanneer ik reden doe. Ik merk me best duidelijk en in mijn kop heb ik dat je zijn zetten vol mensen, maar zoals je kan zijn, dit is wat ik nu reden doe. En zo van deze overs als du je homepage wordt van de boodschap brengt, maar je wil niet ook dat. En dat is allemaal ladig. En zo we moeten ons dan dus dat sound zo aanstaan dat het fijn gemixt is voor de video en dan doen we dat zo. En zo, wanneer ik het uitchecken, dan kan van veel van die zegt dat zijn, krijg die zetten fertig in dezelfde steden en we kunnen dat naar kracht denken hoe je alles zetten. Dit is de sound, dit is hoe we de video's nog maar merken dan, dat het al right meer is, dan wil ik checken. So, het kan zijn dat snakt hier op, en dit is onze soundboard hier. Ik ben zo dankbaar dat we hadden deze tijd met Maria vriezen wat ons helpen doen. Met gezangleden, dat we kan God aanbidden met zingen, hoe allemaal we dit horen doen. En je kan zijn de camera's zijn opgesteld en sound equipment en lichten. En dat het alle fans schaffen dat en schijnen hier en dat. En pastor Peter die wil dit mal ook met spelen met de drums. En ik vreem me zo dat ze bellig zijn. So dit is een weet waar ze recht merken voor dat. En dit is dan waar ik de boodschap recht merken doe. En ik merk recht die aan YouTube nog zaten. En dit is een gerouted pot van de boodschap recht merken. Dit neemt me gewöhnlich werken iedere meer tijd is de boodschap reden. Dat is dan een klein beetje wat ik daar iedere werk, dat ik recht zijn voor Sindach. Ik hoop je worden dise aundacht leggen en dat God wat je richtig zijn en der zien wordt. God is zijn.